Good. Did you all enjoy the first session? Yes. Sessie. How many of you would say you learned something you never heard before? Heb je iets geleerd wat ze nog niet wisten? Ja. So most people. Meestal. Good. Goed. So far we've seen and learned about the power, how should I put it? Sorry. So far we've learned about the fact that our thoughts are powerful. We hebben gezien dat onze gedachten heel krachtig zijn. Our thoughts release neurotransmitters. Onze gedachten brengen neurotransmitters in beweging. And how we can start to change the brain. En hoe we invloed hebben op ons brein. Based on things we can do physically. Door wat we fysiek doen. And the things that we can think about. En waar we over nadenken. So in this session I want to talk to you a little bit more about the power of your thinking. En nu wil ik weer kijken naar de kracht van jouw denken. The power of your thinking on your body in ways you probably haven't realized. Hoe jouw gedachten invloed hebben op jouw lichaam. So I want to first talk to you about two concepts. Ik wil kijken naar twee concepten. Called placebo. Dat is placebo. And nocebo. En nocebo. Put your hand up if you've heard of the word placebo. Heb je het woord placebo wel eens gehoord? Put your hand up if you've heard the word nocebo. Heb je nocebo wel eens gehoord? About 3 or 4 people. Oké, een paar. Good. So first let me start off by telling you what is a placebo. Laten we eerst eens kijken naar wat is een placebo. It actually comes from the Latin word meaning I will heal. Het Latijnse woord betekent ik zal genezen. So I know many of you know this, but basically it's referring to a substance. En het is een goedje. That has no medicine value. Het is geen medicinale waarde. No power to do anything. Het kan eigenlijk niks. It could be some sugar. Een beetje suiker. Some rice. Rijst. Water. Water. Could be a few other things. Of misschien wat andere dingen. But it's a scientifically proven fact. Maar het is wetenschappelijk bewezen. That people have a placebo response. Dat mensen een placebo-effect hebben. Where actually a healing is triggered in the body. En er vindt werkelijk genezing plaats. And it's purely because they believe that that's what's going to happen. En dat is puur omdat ze geloven dat het gaat gebeuren. So it's not like a trick, it's not a lie. Het is niet een trucje of een leugen. Your mind isn't being fooled. En je wordt niet voor je gedachten uit voor de gek gehouden. But because you believe that this drug is going to do what the doctor says it will do. Maar omdat je gelooft dat dat medicijn dat doet wat de dokter zegt. Your belief makes healing happen in your body. Dan jouw geloof geneest jouw lichaam. So I'll give you some examples. Geef je een voorbeeld. So there have been lots of studies done. Er zijn veel studies gedaan. And they found that they can give people a pill and say, this is going to get rid of your pain. En dan geven ze mensen een pilletje en zeggen ze, hierdoor gaat de pijn weg. And it does. En dat gebeurt. They've said to people that they've given them a medicine, they say, this will make your pain worse. En ze zeggen, als ik geef je een pil en daardoor wordt jouw pijn alleen maar erger. And it does. En dan wordt het ook erger. Because they believed the person who was giving them that drug. Want ze geloven die persoon die dat medicijn gegeven heeft. There have been reports in the medical journals. In medische tijdschriften. A few years ago. Een paar jaar geleden. Of people who were given just water. Vertellen ze over mensen die alleen water krijgen. But injected into the vein. Maar het wordt ook met een injectie in een bloedbaan gebracht. And told that it's going to shrink a big cancer they have in the neck or in the body, big lump. En zegt daardoor wordt jouw gezwel wat je hebt wordt kleiner. And because they believed it, the cancer actually shrunk. En omdat ze dat geloofden, werd die gezwel ook kleiner. How did that happen? Hoe kan dat? That's the power of the mind to release whatever healing is needed to heal that cancer. Dat is de kracht van je eigen gedachten die zelfs kanker kunnen genezen. But there was one particular case many years ago. Maar er was één zaak, een aantal wat jaren geleden. Where a man was with a big cancer was given this water
told that it will shrink his tumor. En er was een man die had een grote tumor, kreeg ook diezelfde injectie met water. And it did. Shrunk the whole tumor. En de hele tumor was eigenlijk weg. But then when he was told, actually it was an experiment, we only gave you water. Maar toen ze hem vertelden dat hij eigenlijk alleen maar water gekregen had. Guess what? Raad eens. Before long the cancer came back. De kanker kwam weer terug. And the man actually died. En de man stierf. But here's some interesting facts about placebo. Je hebt interessante feiten over placebo. They can be pills, we've said. Dat kunnen pilletjes zijn. They can be creams, Of een crème. injections. Of injecties. They can be a surgery. En zelfs een operatie. Not long ago there was a study done by some doctors, I think in England, In Engeland een tijdje geleden is er een studie gedaan. where they took people with very bad knee pain. En hadden ze mensen met een enorme kniepijn. And it was shown on x-ray that they had arthritis of the knee. En dan liet ze een röntgenfoto zien dat ze, je hebt artritis, een reuma aan je knieën. A lot of damage in the knee joints. Heel veel schade aan de kniebanden. And they were in a lot of pain. En ze hadden heel veel pijn. So this doctor took a group of them, En zo'n dokter nam een groep van hen. gave them the anesthetic, Gaf een operatie, Verdoving. een verdoving. put them to sleep, Hij ging slapen. and he just cut the skin of the knees. En dan had hij alleen een stukje huid weg. He didn't go in and didn't touch the actual knee joint. En hij kwam helemaal niet daar binnen in de knie. He then sewed them up, En hij de boel dicht. and then said, we did your surgery. En zei, je hebt de operatie gehad. And do you know, something like 40% of them En 40% said, my pain is gone. zei, mijn pijn is weg. The doctors made me completely better De dokter heeft mij genezen. with that surgery he did on my knees. Met de operatie in de knieën. What happened? Wat gebeurde er? The belief that they had the surgery De geloof die ze hadden in de operatie. made the brain produce something, Daardoor de hersenen produceerden iets. we don't know what, Maar we weten niet wat. that either got rid of the pain En de pijn ging daardoor weg. or in some cases healed the knees. En soms zelfs echt genezen. So it can be a surgery. Dus het kan zelfs een operatie zijn. So listen to some of these facts. Luister eens naar sommige van die feiten. Nearly half of asthma patients Bijna de helft van astmapatiënten get better from a fake inhaler. worden beter door een nepinhaler. Nearly half. Bijna de helft. And asthma is a bad condition, it can kill you. En astma is gevaarlijk, die kan er zelfs van sterven. Nearly half of people with headaches De helft van mensen met hoofdpijn get better with placebo. worden beter door een placebo. 40% of infertile women 40% van vrouwen die niet zwanger kunnen worden, get pregnant after taking a fertility placebo. worden zwanger door een placebo medicijn. So that's showing it's not even pain, Dus het is zelfs niet alleen pijn. but when they take this placebo, something's triggered in their reproductive system Maar iets in een lichaam verandert. that makes them fall pregnant En zodat ze wel zwanger kunnen by worden. the power of belief. Zo simpel door de kracht van geloof. 30% of people feel better 30% van mensen voelt zich beter. after 3 months of a placebo antidepressant. Na 3 maanden placebo antidepressiva. So this is people with depression, obviously. Er zijn mensen met depressies. Not all placebos have the same effect. Niet alle placebo's hebben hetzelfde effect. People have a better effect if Mensen hebben een beter effect als they are given a bigger pill, ze een grotere pil krijgen. if they're given 2 pills instead of 1, 2 pilletjes in plaats van 1. if they're given a capsule instead of a tablet, Een capsule in plaats van een tabletje. or if they're given a syringe, an injection instead of a En capsule. een injectie is nog beter dan een capsule. They get a better effect if they're given a pill with a brand name Het gaat zelfs beter als je een pilletje hebt waar een merknaam op staat. rather than a plain, boring looking En tablet. dat gaat beter dan een saaie tablet waar niks op staat. They get a better effect if they're given an expensive pill.
Als het medicijn duur is, gaat het weer beter. rather than a cheap. Dan wordt het goedkoper. Or if they're given the pills in a nice shiny box En als de pilletjes in een mooie glimmende doos zitten, instead of the plain boring box. gaat het beter dan een papieren zakje. What does that say about the power of our minds Maar wat zegt dat over onze When- gedachten? when we believe something? Als we iets geloven. And so now the word nocebo, Dan het woord nocebo. it means in Latin, In het Latijns betekent dat, I will harm. ik zal pijn hebben. So it's like I can give you a tablet Dus ik kan je een tabletje geven. and I can say you are going to be sick En dan zeg ik, je gaat hierdoor ziek worden. and you're going to vomit. En je gaat overgeven. Sure enough, many of you will do that. En de meeste van ons Even if gaan I het just- overgeven. Even if I just gave you some sugar. Ook al zou het alleen maar suiker zijn. So there'll be many cases of the nocebo effect. En er zijn ook situaties met het nocebo-effect. So what is happening Dus wat gebeurt er eigenlijk in the brain? in onze... There were some studies done quite recently in England, Recent in Engeland zijn er wat studies over gedaan. and they put a program on the television, En er was een televisieprogramma. and it was really interesting En dat was heel interessant. because they took a man, a subject, Want hier was een man. and they put some electrodes all across his brain, En ze hadden elektrodes op zijn hersenen geplaatst. and they did a computer reading of what was going on in his brain En ze begonnen te lezen wat er precies in die hersenen gebeurde. when he got a placebo anesthetic. Toen hij een placebo-verdoving kreeg. But the anesthetic was a cream. Dat was een crème, verdovingscrème. So basically they did like some burning of his forearms with a laser. Dus hadden ze zijn arm was verbrand met een laser. But on one hand they said, oh, we're putting some anesthetic gel. En aan één hand zeiden ze, we doen wat verdovingscrème, een gelletje. It wasn't, it was just like some normal jelly. Dit was gewoon een Nivea-crème of zo. But he said the pain was less in that arm. En ze maar de pijn ging echt weg in die arm. But we could now see what was going on in the brain. Maar nu konden ze ook zien wat er in die hersenen van gebeurde. It's absolutely fascinating. En dat is heel fascinerend. So I'm going to show you a little clip. En ik ga je daar een clipje van laten zien. So if we just don't play, just pause for a moment. Oké, even een momentje. So this is the front Dit is de voorkant van je geval, of his head. van zijn hoofd. And the yellow color, En de gele kleur, scientists are saying is some alpha waves. dat zijn alpha-gewichten. So the brain produces many types of waves. En er zijn allerlei soorten golfbewegingen. And you can study this in your own time. En je kan misschien thuis in eigen tijd wat Alpha, beta, theta, gamma. Alpha, beta, gamma, delta, de golven zeg maar. Don't worry about that now. Maak je er niet zo druk op. But you see that when the guy is getting the placebo, Maar je ziet wanneer die man die een placebo krijgt, what happens here? wat daar gebeurt. So we can play that? Ja, dan gaan we spelen. Nou, dat doe ik niet. Het is nou working. Should be like a little video. Het zou een videootje moeten zijn. Is that? Kun je ergens op play klikken? Computer says no. Okay. Maybe if it works, just give me a thumbs up or show you. Oké, als het lukt dan Show you later. But basically what you would have seen is that this yellow wave starts to go backwards. En dat gele gaat steeds verder omhoog. It's like the front of the brain. Dus de voorkant van je hersenen. Remember, it has the reasoning, the ability to decide what's good and bad. Dus dat ding waar je logisch nadenkt, waar je goed en fout, het verschil goed ziet, zeg maar. That part of the person now believes I'm receiving a painkiller. En dat gedeelte zegt, oké, ik heb een pilletje gekregen. And you see these alpha waves going backwards. En die alfa-stralen die gaan op achteruit.
And what the doctors say is at that moment, endorphins are being released inside the body, En op dat moment worden die endorfines vrijgemaakt in jouw hersenen. in the brain, In je hersenen. and the endorphin is more powerful than even morphine. En endorfine is nog krachtiger dan morfine. And is killing the pain in his forearm. En het doodt de pijn in zijn arm. The man thinks it's the gel, De man denkt dat het een gelletje is. but the truth is it's its own body doing it. Maar de waarheid is, het is zijn eigen lichaam die dat doet. Okay, so the whole point of me saying all of this to you En ik zeg dit allemaal om deze reden. is to tell you that your beliefs are very, very important. Het is heel belangrijk wat je gelooft. You see, your beliefs operate in your subconscious or even unconscious part of your mind. Dus in jouw gedachten, of eigenlijk zelfs in jouw onderbewustzijn, heb je bepaalde geloofsprincipes. Nou, ja? Hebben we het. There we go. Can you see the yellow signifies the alpha waves moving across the brain? Dus het gele gaat over die alpha waves gaan over de hersenen. And they're releasing the endorphins. En endorfine wordt vrijgemaakt. So it's just a picture I want you to have in your mind. Dus dan houd het vast in je gedachten. That when so even if you're sitting here Zelfs als je hier zit and you're listening to me, en je luistert naar mij, you're deciding in your subconscious, your unconscious. in jouw bewustzijn of onderbewustzijn, Which is about 90% of your brain, your mind. 90% van jouw gedachten. You're deciding, can I believe her or not? Dan denk je, kan ik haar nou vertrouwen en geloven of niet? Should I trust what she's saying? Is het nou echt waar wat ze zegt? And I get a sense you all do. En voor mij doen we dat allemaal een beetje. That's why you're still sitting here. Maar je zit hier nog steeds. But as you do that, it's like there are waves flowing in your brain, releasing all these neurotransmitters. Oké, dus terwijl je dat doet, gaan al die golven door je hersenen heen. Did you already know this, that your mind is made up of conscious, subconscious, unconscious? Oké, dus bewustzijn, onderbewustzijn en nog iets. Drie lagen in ieder geval. It's a theory, okay, it's all theories. Do any of us really know? Because we can't dissect the mind and it's invisible. Het is These are onzichtbaar. theories. We begrijpen het een beetje. But even though your conscious may see life in a certain way, Maar in je bewustzijn, bewust zie je dingen gebeuren. all the beliefs that you grew up with, that you absorbed from your parents, Alles wat je meegekregen van geloof en van je ouders. your school teachers, important people in your life, Leraren, belangrijke mensen in je leven. that's what really affects your life, affects what's going on in your mind. Dat bepaalt voor een groot deel wat er in jouw gedachten gebeurt. I was just talking to somebody a bit earlier today, Ik sprak met iemand eerder vandaag. and they were talking about an issue with alcohol, En stelde over een probleem met alcohol. and how they were having to really go on a journey to be rid of this alcohol addiction. En hoe ze op weg waren om vrij te komen van alcoholverslaving. And even though everything in the conscious said to them, no, you must not drink anymore, it's going to destroy your life, it's no good. En ze begrepen heel goed dat deze alcohol maakt mijn leven kapot. Somewhere they had learned this belief deep inside, Maar ergens diep van binnen is er een overtuiging. which said, no, it is good for you. Dat eigenlijk zegt, nee, alcohol is wel goed voor je. It will soothe your pain. En je pijn gaat weg. Go on, have a drink. Ga door, drink nog meer. So they had to go on a journey of dealing with that inner belief. Dus ze moesten eigenlijk delen met het geloof wat diep van binnen zit. So, I think you all know that our beliefs are very important. Dus onze overtuigingen zijn heel erg belangrijk. But let me just share with you a few more effects of what's going on in our thinking and in our belief system. Ik ga een paar meer dingen zeggen over wat er in onze gedachten gebeurt. Just some recent discoveries. Wat ze recentelijk uitgevonden hebben.
So another recent kind of discovery, you could say, or theory, Een nieuwe theorie, that when the neurotransmitters, the chemicals are released in your brain, als die neurotransmitters deze stoffen in onze hersenen vrijmaken, no matter what you're thinking or what's going on, wat je ook denkt, wat er ook gaande is, proteins are being pumped into your body. proteïnes worden in jouw lichaam gepompt. And they go and affect and attach to every cell in your entire body. En ze hechten zich aan elke cel in jouw lichaam. They're showing that all the cells in your body have receptors for those proteins that are coming out of your brain. Alle cellen in jouw lichaam hebben receptoren, ontvangers, om die proteïnen te ontvangen. So for example, if you are somebody who's very angry a lot of the time, Als iemand heel vaak boos is, you could say that these proteins of anger, emotion, go and attach to all the cells of your body. Dus deze woedeproteïnes die hechten zich aan de cellen in jouw lichaam. Same if you are predominantly a sad person, Als jij een triest persoon bent, or if you most of the time are very guilty about something you did, of je voelt je heel vaak schuldig over dingen, or if you're a very anxious person, of je bent misschien angstig, or if you're a happy person, of misschien blij. any of those will release these peptides or proteins that go and attach to all of your cells En deze proteïnen die hechten zich aan jouw cellen. and then affect what's happening inside the cells. En dat beïnvloedt wat er gebeurt binnen in die cel. But here's what they say when it gets interesting. Maar wat ze nu zeggen is heel interessant. When those cells reproduce, as they do every 2 months, Als deze cellen zich reproduceren, dat is elke 2 maanden doen, the new cells will have double the receptors for whatever is the most thing coming out of your brain. dus het dubbele waarde van de ontvangers, zeg maar, nemen ons meer op van wat er hoofdzakelijk opgenomen is. So, to just explain that a bit more clearly, say you are an angry person. Dus bijvoorbeeld, je bent een boos persoon. You've had a hard life, people have been cruel to you, Je hebt een moeilijk leven gehad, mensen zijn gemeen geweest. and you've been left with this anger on the inside. En er zit woede van binnen. Life is not fair. Het leven is niet eerlijk. Why did it have to happen to me? Waarom gebeurt het tot mij? You're believing that on the inside. Dat geloof je diep van binnen. The majority of your thoughts are to do with that De anger. meeste van jouw gedachten gaan daarover. But that has affected all the cells in your body. En dat heeft al jouw cellen in jouw lichaam. And it's as if you have anger in every cell in your body. En nu zit er boosheid in elke cel in je lichaam. And it's so, science hasn't fully explained all the consequences of that. Wetenschap hebben nog niet precies ontdekt wat er dan precies allemaal gebeurt, maar But if you just stand back and look at someone that you know they're an angry person, als jij kijkt naar iemand die voornamelijk boos is, you can see it on them, can't you? dan zie je dat allemaal. You see how they carry themselves. Hoe ze in het leven staan. It's on their face, Je staat in het gezicht, it's the way in which they're tense, het is gespannen, the way they walk about. de manier waarop ze lopen. And we don't know exactly what damage is happening inside the cells. En we zien dat er schade is in de cellen zelf. But we do know that the body likes to be happy. Maar het lichaam wil blij zijn. The body works best when we are under peace. Ons lichaam functioneert het best als we vrede hebben. So, science will agree that angry people have more chance of heart disease, En de wetenschap zegt dat de boze mensen meer hartkwaal, high blood pressure, ulcers. hoge bloeddruk, zweren. But can you now start to see why that would happen? Dus snap je nou waarom dat gebeurt? Because of the effect on all our cells. Vanwege het effect wat er is op onze cellen. Now the good news is, Het goede nieuws, if you're willing to go on a journey to deal with whatever is the predominant negative thing in your mind, als jij op reis wil gaan en wil werken aan de negatieve dingen die er in jouw gedachten spelen, and you learn how to come to a place of acceptance and of peace, en je leert daar vrede mee te hebben,
Because your cells reproduce every 2 months, En omdat jouw cellen eigenlijk vervangen worden elke 2 maanden. in time you can change the cells because of releasing more positive thoughts and more positive feelings. Door de tijd heen kan je je lichaam zelfs vernieuwen, door je gedachten te vernieuwen. But it takes time. Yeah? Maar dat kost tijd. Do you follow me? Do you understand what I'm saying with that one? Ja, kun je het volgen? Okay, cool. Mooi. And another new sort of discovery in recent years about the power of thought Een andere ontdekking laatst over de kracht van onze gedachten is to do with our genes. heeft te maken met onze genen. Do you know what I mean by your genes? Snap je wat ik bedoel met onze genen? So the genes are the sort of very basic bits of information in all your cells, in the whole body. Genen, dat is de informatie over jouw lichaam. That determine things like your hair color, En dat bepaalt je de kleur van je haar, the color of your eyes, van je ogen, how tall you'll be, hoe lang je zult worden, how your body shape is, hoe jouw lichaamsbouw is, your intelligence. intelligentie. All those sort of things are written in your genes. Al die dingen staan geschreven in jouw genen. You can't change those things. Die dingen kun je niet veranderen. But there are also now many things we find are also in your genes, Maar er zijn ook dingen die in onze genen zitten. namely certain diseases or conditions. Bepaalde ziektes of condities. Like depression, they say they find in your genes. Ze zeggen depressie kun je terugvinden in je genen. In other words, it's inherited. Dus het is erfelijk. Certain cancers, Of een bepaalde kankersoort. certain heart conditions. Zoals bepaalde hartkwamen. And so people think, Dus mensen denken, oh, it's in my genes, I just can't help being this way. Het zit in mijn genen, ik kan er niks aan doen. But here's the, again, interesting thing is that there's a new idea in medicine called epigenetics. Maar er is iets nieuws, dat noemen ze epigenetica. How many of you have heard of that word? Heb je daar wel eens van gehoord, epigenetica? So only a few, yeah? Een paar. So the theory behind this De hele theorie achter epigenetica. is that your genes can be switched on Jouw genen worden aangezet, and they can be switched off. maar ze kunnen ook uitgezet worden. So for example, Bijvoorbeeld, if you have seen there's depression in your family, als jij ziet dat er depressie zit in jouw familie, your mom, your grandmom, je moeder, je grootmoeder, your great-grandfather, je overgrootvader, and you find yourself heading to depression, en je voelt dat je zelf ook in een depressie komt, you could say to yourself, dan kun je tot jezelf zeggen, I just can't help it. ik kan er niks aan doen, It's in my genes. het zit in mijn genen. I just have to be on medication for the rest of my life. De rest van mijn leven zit ik aan de medicijn. But science is now challenging this. Maar wetenschap komt daar tegen in. They're saying no. Zeggen nee. If you with certain things that you choose to do, Als jij kiest om bepaalde dingen te doen, they've actually seen that some genes can be switched off. dan hebben ze gezien dat sommige genen zelfs uitgezet kunnen worden. And what are the things that you can do? En een van de dingen die je kan doen, Is to do with your diet, heeft te maken met je dieet, exercise that you do or don't do, bepaalde oefeningen die je wel of niet doet, how you manage your stress, hoe je met stress omgaat and how you manage your emotions. en hoe je met je emoties omgaat. So I'll be teaching you a little bit more on those areas this evening. En vanavond wil ik daar over die onderwerpen iets meer vertellen. But the big news therefore there is that your biology, your genes, don't have to control your destiny. Maar jouw genen, jouw biologie, hoeft jouw toekomst niet te bepalen. You don't have to say, oh, everyone in my family is depressed, so that's just the way it's going to be. Je hoeft niet te accepteren dat als iedereen in jouw familie depressief is, dat jij dat ook wordt. By the choices that you make, you can switch off your depression genes. De keuzes die jou maakt, kan die depressiegeen uitzetten. And even with depression, there's this whole question mark about, is it in my genes? En met depressie is maar helemaal de vraag of dat echt al in je genen zit. Because scientists are saying, Wat wetenschappers zeggen. maybe the reason you're depressed is not because it's in your genes, Misschien ben je niet depressief vanwege jouw genen. but maybe it's because of this. Maar misschien is het hierom.
When you were a child, Toen jij een kind was, you saw your mom, let's say your mom was depressed. toen zag je je moeder, zelfs depressief. You observed how she dealt with pressure. En je hebt gezien hoe zij omging met druk. You saw that she would go off into a room and shut the door En dan zag je hoe zij een kamer binnenging, de deur dichtgooide. and cry and cry. En huilde en huilde. And then that's how she dealt with her depression. En zo werd haar depressie alleen maar erger. So something in you, your belief, En in jouw geloofssysteem has been programmed is zo geprogrammeerd. that that's how you deal with depression. En nu ga jij zelf niet om met depressie. So you end up doing the same kind of choices, En je maakt dezelfde soort keuzes. removing yourself from people. En je gaat jezelf isoleren. And then the depression will set in. En dan depressie. And you'll see this evening that depression is a real condition of the brain. Dus depressie is echt een hersenaandoening. It actually changes the structure of your brain. En het verandert de structuur van je hersenen. Okay, so your beliefs, Dus jouw waardes, jouw geloofssysteem they are very powerful. zijn heel krachtig. So, you know, we are, I think many of us here are part of church. Ik denk de meeste van hier gaan naar een kerk. And even if you're not, En zelfs al zou het niet gaan. I want you to just think about how you view this whole subject of freedom. En hoe denk je daarna over het onderwerp van vrijheid? Because in my experience, In mijn ervaring, in my experience, if people just look at themselves as just a human body with a brain, als je jezelf ziet als een menselijk lichaam met hersenen, it does not give you full freedom. dat geeft niet volledige vrijheid. As I said to you, I've been a doctor for many years, Ik ben jarenlang dokter geweest. and I found that, for example, with depression, En bijvoorbeeld in depressie. scientists say that depression is caused by a lack of serotonin. En dan zeggen ze, de depressie komt door een gebrek aan serotonine. If we just look at, okay, well, let's make them have more serotonin and they'll feel better. Oké, laten we dan meer serotonine geven, dan voelen ze zich beter. And so we give them medication. Dus we geven ze medicijn. It only helps about 40 or 50% of people. Maar dat helpt alleen maar 40-50% van de mensen. Do you remember what I said about how do we release our own serotonin? En ik heb je verteld hoe we onze eigen serotonine kunnen vrijmaken. Do you remember? Does anyone remember? Weet je dat nog? Kun je dat nog doen? Hardlopen. Yes? It's actually primarily by being with people. Is ook door met mensen te zijn. Being admired, being respected. Bewonderd, gerespecteerd worden. Forming connections. Connecties maken. So, in England right now, In Engeland op dit moment. I don't know if it's the same here in Holland. Ik weet niet of dat in Nederland ook zo is. There's a big move in medicine Er is een beweging in de medische wetenschap. to help people connect with other people. Dat we mensen connecten met andere mensen. And if you've never been part of a church, En als jij nooit deel geweest bent van een kerk. I would suggest you think about that as a way of connecting with people. Ik zou zeggen, denk erover na. Dat is een manier om in connectie te komen met mensen. But it needs to be a church where you feel respected and you feel like you can belong. Maar het moet wel een kerk zijn waar je gerespecteerd voelt, waar je je thuis voelt. Not a place where you feel judged and condemned. Niet een kerk waar je je veroordeeld voelt. So what I'm trying to say to you is that to help your brain health, to live in freedom, Zo om jouw gedachten gezond te hebben, om in die vrijheid te leven. you need to just zoom out of your life Dan moet je een beetje uitzoomen uit je leven. and look at what's in your world. En om je heen kijken, in jouw omgeving. Who are you connecting to? Waarmee maak je connecties mee? Who are you in relationship with? Met wie ben je in relatie? And that I feel is much more important than just looking at medication to find your answers. En dat is vaak veel belangrijker of veel beter dan alleen te kijken naar medicijnen die je kan genezen. Great.
Okay, I've actually finished my material for this session. Ik ben klaar met de materie van deze les. I don't know, Oscar, is it okay to have some questions? Yeah. If people have any questions at this point, because I've given you a lot of information. Ik heb heel veel informatie gegeven. Misschien even een beetje wat vragen over. And you need to process everything. Ik kan alles een beetje laten verwerken. And sometimes, but often I find that questions are a way of you just finding understanding. So what's the best way of doing this? So we have a camera. Ja, als mensen kunnen komen, dan de vraag misschien in het Nederlands, dan vertaal ik het in het Engels en dan doen we het overal weer zo'n beetje. Ja? Of is het in het Engels? Het is zo goed om het Nederlands ook te horen van mensen die anders de vraag niet goed kunnen volgen. Dus misschien de vraag in het Nederlands, dan vertaal ik het en dan als ik het verkeerd vertaal, moet ik het ook zeggen. Ja? Ja? Ja. Ik heb wel een vraag. Is bidden voor genezing, is dat een wonder als het gebeurt, of is dat een placebo? Okay. Question: if we pray for people for healing, when they get healed, is that because of an answered prayer, or is that also maybe because of the placebo effect? Heeft God ons zo gemaakt? En dus als we geloven in Hem, als we geloof hebben, dat we dan zullen genezen. Is it because we believe in Him, that's our belief that's doing the healing, or is it God Himself doing the healing? Yeah, that's the question. It's a very good question. Hele goede vraag. And I don't know the answer. En ik weet het antwoord niet. But either way, Maar hoe dan ook, it shows how God has created us. Het laat zien hoe God ons gemaakt heeft. That when we believe in the person who's praying for us, Dat als wij geloven in degene die voor ons bidt, or we believe in God who we can't see, of in de God die we niet kunnen zien. so we believe in the person who we can see, Dus we geloven in de persoon die we kunnen zien, or we believe in a God we can't see, of in een God die we niet kunnen zien. it releases a power in the body that medicine cannot replicate. Het geeft een kracht in onze hersenen, maakt het vrij dat we groter zelfs dan medicijnen kunnen geven. On that note, I'll tell you some interesting thing. I was going to tell you tonight. I'll tell you now, because it'll help. Over dat onderwerp wil ik iets van Wout vandaag vertellen, maar ik zeg het nu. So there's this professor in America. Er is een professor in Amerika. Who's done a lot of research into faith and the brain. Die veel onderzoek gedaan heeft naar geloof in onze hersenen. If you want to look up his books, he's called Dr. Andrew Newberg. Zijn naam is Dr. Andrew Newberg. N-E-W-B-E-R-G. N-E-W-B-E-R-G. Newberg. So he did this experiment. Hij deed een experiment. Where he took this group of people. En hij nam een groep mensen. And he said he split them into two groups. En uiteindelijk hij maakte twee groepjes. He scanned their brains. En hij scande hun hersenen. All their brains at the beginning of this experiment. Aan het begin van het experiment. And he scanned their brains about 2 weeks later at the end of the En experiment. dan deed hij na 2 weken een nieuwe scan. And this is what he got them to do. En dit was om te doen. He said the first group, De eerste groep, whether you believe in God or not, of je nou in God gelooft of niet. he said the first group, I want you to close your eyes Hij zegt doe je ogen dicht. for 15 minutes every day. 15 minuten elke dag. I want you to think about a God En denk dan aan God. who is kind, Die lieflijk is. loving, Lieflijk. forgiving, Vergeven. who wants to help you. En die je wil helpen. Every day for 2 weeks. Elke dag, 2 weken lang. Then the second group, Van de tweede groep. he said to them, whether you believe in God or not, Of je nou in een God gelooft of niet. we want you to close your eyes Doe je ogen dicht. for 15 minutes. En 15 minuten lang. Think about a God Denk dan aan een God who is harsh, die gemeen is. critical, Kritisch. he's distant, Afstandelijk. he's angry. Boos. Meditate about a God like that. En mediteer over zo'n soort God. And then he scanned them, as I said, at the end of a couple of weeks. En na 2 weken worden ze opnieuw gescand. This is what he found. Hier kwam die achter. The first group, De eerste groep. parts of their brain started to grow De delen van hun hersenen begonnen and te groeien. enlarge, Groter te worden.
which is a sign of healing. als een teken van genezing. The amygdala, the fear center, De amygdala, waar de angst zit, was starting to shrink. werd klein. The second group, De tweede groep, surprise, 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 the amygdala enlarged. die amygdala werd groter. And there, not only that, there were signs of inflammation. En er waren zelfs ontsteking, heel goed, ontsteking. In the brain In de hersenen and in the body. en in het lichaam. The brain and the body. De hersenen, maar ook het lichaam. So, going back to your question, Dus even terug naar jouw vraag. what does that show you? Wat laat dat jou zien? Whether you believe in the person who's praying for you, Of je nou gelooft in de persoon die voor jou bidt, or you believe in God as the healer, of je gelooft in God als de genezer. you've got to get the truth about what they're like, their character. Je moet weten wat is de waarheid over hun karakter. The person you can see, the prayer person, you wouldn't be there unless you trust them. En de persoon die voor je bidt, dus vertrouw je die. But I believe in a God who wants to heal us. Maar ik geloof in een God die wil ons genezen. I don't believe God gives diseases to teach people a lesson. Ik geloof niet in een God die mensen ziektes geeft om ze een lesje te leren. And I don't believe God keeps us sick until we've improved our behavior. Ik geloof niet in een God die ons ziek laat zijn totdat we ons beter gaan gedragen. And I think that's why we don't see more healings in church. En ik geloof daarom zien we soms niet veel genezing in de kerk. Because people are taught about that second type of God. Want mensen geloven in die tweede soort God. But does that answer your question? Door een antwoord op de vraag? We don't know. Dat weet ik niet, maar ik kan het niet weten. Great. Nog meer vragen? Ja, Kors. Ik ben benieuwd hoe zij ziektebeelden als schizofrenie en borderline ziet in de context van Amazing Brain. Okay, if we think about schizophrenia and borderline disease, what is in the brain, what is happening? Ja. Can you elaborate on that? Yes, I think with any of those more advanced, you could say, psychiatric diseases, Oké, met die wat verregaande psychiatrische ziektes. there's many different things that could be going on in the brain. Er zijn er verschillende dingen die gaande zijn in de hersenen. It could be actual physical damage. Het kan zelfs zijn fysieke schade aan de hersenen. It could be that there's something in the genes that's switched on, Het kan ook iets zijn in de genen wat aangezet is. that's causing the brain to behave in a certain way. Dat veroorzaakt dat de hersenen op een bepaalde manier zich gedragen. But I haven't looked up too much into that research to give you, Ik heb er a great answer. zoveel onderzoek naar gedaan om daar misschien heel goed antwoord op te geven. But I will share something interesting I have heard this. Maar ik wil toch iets interessants met je delen. So this is now I'm going to side of prayer Oké, het for gaat over schizophrenia. een gebed voor mensen die met schizofrenie te maken hebben. So I've also, in these last 15 years, I've been to different Christian ministries to find out about praying for people who are chronically sick. En de afgelopen 15 jaar ben ik veel bezig geweest naar ministries waar ze bidden voor mensen die chronisch ziek zijn. Because I'm intrigued to find out why not everyone who's prayed for gets healed. I want to know. Waarom worden sommige mensen wel genezen en andere mensen niet genezen? But I'll never forget this. Maar één ding kan ik nooit vergeten. I heard this true testimony Ik hoorde een waar getuigenis of a young boy who had schizophrenia. van een jonge man die schizofrenie had. It was so bad that he was actually locked up in the hospital. Hij was in een ziekenhuis opgesloten, isoleercel. And apparently his father En zijn vader went through an encounter with Jesus had een ontmoeting met Jezus. and realized that he did not love his son as he ought to have. En hij zei, ik hield eigenlijk niet van mijn zoon zoals ik eigenlijk zou moeten. And it seems that he wrote to his son every week En hij schreef elke week een brief naar zijn zoon. and just said, son, I want to say I love you. En hij I'm schreef, sorry for all the things I did. zoon, ik hou van je, het spijt me wat ik gedaan heb. And he just kept writing to him about he loved him, he loved him, En he ik loved bleef him. schrijven over ik hou van je, ik hou van je. And then I heard that 1 year later, 1 year of the father doing this, En de vader deed dat een jaar lang. the son got completely healed. En daarna werd die zoon werd compleet genezen. I can't explain how that happened, Ik begrijp niet precies hoe dat gebeurt.
And it doesn't mean that every person who's got schizophrenia is because their father didn't love them. En dat betekent ook niet dat iedereen die schizofreen is, dat het komt omdat de vader niet van ze houdt. But I'm saying that to say that we don't just look for medicine to give you all the answers, because he doesn't have it. Maar ik wil alleen maar zeggen dat medicijn is niet altijd het antwoord. But for some of these chronic conditions, Maar voor sommige van die chronische condities, I would say each of us have to go on a journey with God we staan op een reis moeten gaan met God. to say, God, show us what's at the root of this. God laat me zien, wat is de wortel hiervan, wat is de oorzaak. And in that journey, I'm sure God will uncover how healing can come. En door die reis heen, ik geloof dat God wil openbaren wat het probleem is. Dank je. Okay? Oké. Nog meer, nog iemand een vraag? Ja. Ik heb nog een vraag en ik weet niet hoe het moet zijn, maar ik moet denken aan dieren. Heeft dezelfde kracht van denken en geloven. Is dat nou anders bij mensen dan bij dieren? Okay, questions with human beings or animals. Is it a little bit the same or is it much different? In the way in thinking and healing. You have an experience with that? So say the whole question again. So she's asking, we've learned a lot about how human beings respond in our brain. Yes. So how do animals differ? How do they differ? How do they differ? I think Is it similar or is it way different? I think there's a lot of similarity in the way the brain is wired. Ik denk dat er veel overeenkomst is met hoe de hersenen gaan. I think they probably have similar neurotransmitters that give them a good feeling. En dezelfde neurotransmitters die goede of slechte gevoelens geven. You know, if you take dogs, they like to be in a pack. Dus honden willen graag in een groep leven. It probably releases serotonin, oxytocin in them. Dat serotonine en oxytocine. But I think the difference is that animals don't have such a great prefrontal cortex. Oké, die prefrontale cortex is niet zo goed ontwikkeld bij dieren. Any animal lovers in the house or pets. So they can't think Dus logically ze denken minder logisch. and be decision makers like humans. En zoals beslissingen maken en concepten overdenken. That's all I know, sorry. Dat zou ik ook gezegd. Meer vragen? Ja. Ja, kan er straks. Ja, jullie. Nou, ik heb last van moeheid, van vermoeidheid. Kan je zelf een soort van fit denken of zo? Of hoe werkt het dan in je hoofd? Want je kan heel denken, oh ik ben moe en het lukt allemaal niet. Dat kan je zelf ook naar beneden halen. Maar het is ook realiteit in mijn leven, dus dat vind ik ook lastig. Wat is nou... Okay, she has a problem with fatigue, so she's tired a lot. Yes? And she said, how can I think that I can maybe feel more fit? So does that help or not? Because he also feels that it's something that's in the body, but maybe it's also in the mind. I will probably help her tonight. Okay. Tonight's seminar will help that Nou, ik out. ben niet gepland, ben ik heel moe. Vandaag, she's saying that I'm maybe too tired to come. I do my best. But Do she'll your try. best. And the thing is, if you are motivated to do something, Als jij gemotiveerd bent om een extra stap te doen, Ja, maar dat is het probleem, want ik doe graag het vaak. Ik ben zo gemotiveerd dat ik altijd de stap te veel doe en mezelf daardoor. okay, she experienced that if she wants that, but then she does too much, and then she kind of collapses. no, I mean, if she feels a motivation to come back tonight, Okay, als je gemotiveerd bent om vanavond te komen, it'll release dopamine, dan geeft dat dopamine, which will give you a oomph, en dan krijg je een, and it'll tell her body, it will tell her body, you've got to go. en dan zegt het natuurlijk dat je moet gaan. Wat zegt Dus dit? probeer. Esther. Ja, ik had een vraag over angst. Dat angst kan iets zijn wat je dus van ervaring hebt, maar misschien ook van films, documentaires, die effecten die heel erg hip zijn of waar iemand weer aankomt. Wat voor invloed dat heeft? Want dat heeft geen invloed op je eigen leven, maar je kijkt het wel op. Of nee, She's talking about fear. Fear, of course, can be because of real circumstances, but also because you watch a movie or some exciting things. But they're not real, but you're just watching. And so what is the effect? Is there a difference or?
It goes, yes, there is a difference. Er is een verschil. Okay, there is, how should I just put this? Hoe zou ik het zeggen? The difference is whether there's something in you that believes Er is iets in wat je gelooft. that it could be real. En dan denk je, maar het zou wel echt kunnen gebeuren. And why would you believe it could be real? En waarom zou je geloven dat het misschien echt kan gebeuren? Is often to do with your childhood. Het heeft vaak te maken met jouw jeugd, met jonge jaren. If somebody watched a lot of scary movies when they were children, Als je veel van die enge films gezien hebt als kind, their minds can't filter things like adults can. dan kun je die hersenen dat niet goed filteren, zoals volwassenen dat wel kunnen. So it could have left like a fear kind of foundation in their brain. Dus het is een soort van angstfundament wat er in jouw hersenen zit. And for those people watching scary movies as adults, En voor zulke mensen dan, als volwassen zijn en dan in de films kijken, somehow I've seen them more affected. dan hebben ze dat is een groter effect. Sorry. Ja, beantwoordt dat de vraag? Ja? But also, sorry, I just need to add a bit that there's also a spiritual dimension. Maar er is ook een geestelijke dimensie. I don't know if you realize when we watch horror movies, Als je naar horrorfilms kijkt, whether it's as children or as adults, al als kind, maar zelfs als volwassene, you know, we see the world, we think it's all black and white, and it's all about what we can see. En we zien de wereld en we denken zwart en wit, het is alleen wat je ziet. But I also believe there are dark forces Maar ik that we geloof can't see. dat er duistere machten zijn die je niet kan zien. As a Christian, I would say it's the enemy's forces. Als christen zeggen dat zijn de vijandelijke machten. And I have seen this where people who've given themselves to watching a lot of horror movies, there's like a demonic force, an evil force that comes and kind of just surrounds their life. En ik heb gezien mensen die veel horrorfilms kijken, die duistere machten, die doen iets met hun leven zelf. And torments them with nightmares, En nachtmerries, bad dreams. slechte dromen. And in those situations, I've seen that the only thing that works is prayer. En dan alleen gebed werkt. And then it's easy to do. But it needs prayer, praying to God, to set that person. Het is niet moeilijk, maar het is bidden en God moet ze vrijzetten. Ja. Mag ik iets vragen wat daarop aansluit? Ja? Want daarvan je zei over als je als kind enge films zou hebben gekeken, dat je kwetsbaarder maakt. Omdat je toen dus het onderscheid niet kon maken tussen echt en niet echt. Maar er zijn denk ik ook andere factoren. Want ik heb bijvoorbeeld zelf wel gemerkt dat ik er ook niet goed tegen kan. Maar niet omdat ik in mijn jeugd veel enge films heb gezien, heb ik juist niet gezien. Maar dat er misschien sommige andere dingen zijn waardoor je minder goed met heftige dingen om kan gaan. Sommige mensen kunnen heel veel van die stressachtige dingen verteren, zeg maar, en kunnen daarna goed slapen. En andere mensen juist weer niet. Er zijn er meer factoren die daar een rol in spelen. So I just want to elaborate a little bit on what you said about that if you watch a scary movies because of your past, you've seen these things as a youth. But she said she didn't see those things, but maybe there are some other factors that cause one person not to be able to cope with stress or scary movies or other things that bring tension to their lives. So maybe not what happened maybe in the youth for watching movies, but some other factors that cause one person to be able to deal with stress in a good way and others have more difficulty with that. Yes, yeah, it could be, again, a lot of it is the way we grow up, whether we are very sensitive to stress, whether we're a bit more resilient, that can affect, these sort of things. Dus het is wel vaak wel in jeugd dingen die je meegemaakt waardoor je goed met stress of minder goed met stress in moeilijke omstandigheden kan omgaan. Does that answer your question?
Ja. Oké, nog een vraag. Ja, de impuls van de amygdala is heel sterk, de respons daarop is heel sterk in het lichaam. En je kunt dus door de realiteit onder ogen te zien, hè, dus vanuit de prefrontale cortex, kun je dat min of meer nuanceren. Maar het is wel een strijd tussen die twee, omdat de impuls van de amygdala dus heel sterk is. Hoe zorg je ervoor dat je die amygdala in die zin echt kan overrulen? He's talking about the amygdala is a very strong effect, and of course you can reduce that by thinking with your cortex, with the frontal cortex. But there's a kind of tension between those two, and how can you give more strength to the and make it strong to battle against the amygdala? Well, a way that's been proven to work by brain scans, like they've actually proven it, is certain types of meditation. Oké, bepaalde meditatie kan jou helpen om jouw cortex te laten vechten tegen je amygdala. And I'll go through that tonight. En daar ga ik vanavond meer over Perfect. Okay, does it make a difference in your brain whether some stressful thing or trauma happens before your brain is full grown, before 28 or after that? Does it make a huge difference? So trauma before 28 or after? Yes, I think always when a trauma happens when you're very young, Als er een trauma is als je heel jong bent, childhood years, teenage years, in je kinderjaren of je tienerjaren, it affects not just the brain, but it affects the spirit. dan heeft het niet alleen effect op je hersenen, maar ook op je geest. And of course, you can't scan the spirit to see what's going on. En je geest kun je niet scannen met een scanner. But we do know that, I don't know if I said this, but they found the amygdalas of children who grew up in difficult environments, trauma, war zones. En ze zijn achtergekomen dat kinderen die opgroeien in een oorlogssituatie of een hele moeilijke situatie, hun amygdala, Or even in a difficult family life, of in een moeilijke gezinssituatie, their amygdalas are much bigger. die amygdala is veel groter. So we can see that in a scan. Dus dat kunnen ze wel zien in de scanner. You can't see the heart and the spirit of the child. Maar het hart en de geest van het kind kun je niet zo goed scannen. Net de volgende vraag eigenlijk. Net in het hele begin werd gezegd van, als je dus even eerst van die 3D's, weet je wel, dan maak je weer een grote, blijft dat het een soort van klein blijft. Maar als je dus al heel jong mee hebt gemaakt, en dat hield, dan hield dat gewoon veel minder snel. Dan kun je niet zomaar als volwassen mensen zo dan maak je niet maar denken van, hoe moet je dat doen? She's talking about, you showed a picture of the two ways, the small narrow way and the big highway. Oh And yes. said you as a child had a very difficult time. It's maybe not so easy to say, okay, I just have to change my behavior and then that will also heal in time as a grown up. So, is that more difficult or is it has the same, is the same thing applicable? I think none of it is difficult, in that, or rather, none of it is impossible. I should say not. Okay. It can be difficult, Het kan wel moeilijk zijn, maar niet onmogelijk. but it's not so much changing your behavior that's going to do it. Het is niet dat jouw gedrag dat heel erg beïnvloedt en dat die weggetjes. It's changing your thinking and the way you think. Het is meer dat je je gedachten verandert en hoe je denkt. Dat gaat helpen. And that's why that scripture that Oscar started with earlier, Daarom is die tekst waar Oscar mee begon zo belangrijk. Romans 12, Romeinen verses 1 to 12, 2. vers 1 en 2. Be transformed by the renewing of your mind. Wees vernieuwd door de vernieuwing van je denken. Look at how you think about your world, your life.
Denk na over hoe zie je de wereld om je heen? Hoe denk je daarover? But verse 1 of Romans 12 Maar vers 1 van Romeinen 12, says that the first step is we present ourselves as a living maar het sacrifice eerste to is dat God. we ons lichaam geven als een welliefelijk offer voor God. So there's some powerful key there. Er is een krachtige sleutel. That whatever superhighways we know we've got and we need to deal with it. Welke snelwegen in ons hersen zijn waar we weten waar we moeten delen. In my experience, the first step is you always say, God, I need your help. De eerste stap naar God toe gaat is zeggen, God, ik heb uw hulp nodig. I'm willing to let go of those things of the past. Ik wil er van losmaken. And a big key is forgiving people who are part of or who were in your world who led to thinking that way. En een hele belangrijke stap is het vergeven van die mensen die dat veroorzaakt hebben. It's a big key. Een hele grote sleutel. I'll talk about that tomorrow. En daar ga ik het morgen over hebben. Cool. I think Yeah. we have one last Yes. Yeah, one last question, okay? Is that okay? Ik vroeg mij af wat, als je spreekt in tongen bijvoorbeeld, hè, tegelijkertijd kan je aan iets heel wat anders denken. Wat is het effect van tongentaal dan op je hersenen? Okay, she's talking about speaking in tongues. She said you can do that and still think about what kind of other things. What effect does that have on our brain when we speak in tongues? Yes. I will keep that for tonight. Because it's really good. Maar het is heel goed. Good stuff. But I just want to get that research and just put it in my notes so I can tell you tonight. Ik ga er nog een beetje over studeren en dan ga ik het vanavond over hebben. Nog een laatste vraag. Ik vraag me af, want ze heeft amygdala gepresenteerd als een soort van, dat zouden we beter niet kunnen hebben. Amygdala. Is er nog een goed iets aan de amygdala? Okay, you talked about the amygdala as something that is terrible, and we shouldn't have it, but it is also a benefit of the amygdala. Yes, I hope I didn't give the impression it's terrible. Okay, ik hoop niet dat ik het amygdala verschrikkelijk is. It's very important. You need it because you can't give life without it. You can't eat without it. Je kunt niet eten zonder Tonight I will talk a bit more about the whole system of how the amygdala works to basically keep us safe and to make sure we don't die of hunger, to make sure we protect our children. You know, it has a very important role. Oké, de amygdala heeft een hele belangrijke werking om ervoor te zorgen dat we blijven eten en voor de kinderen zorgen en om ons veilig te houden. But what psychologists talk about is how the amygdala can be hijacked by something else and make you do what you don't want to do. Soms laat de amygdala je dingen doen die niet goed voor je zijn.